Tadaa! Het kofschip! Daar is hij dan. Vandaag gaan we het over het kofschip hebben. Het kofschip, jongens, is gewoon een ezelsbruggetje. Om je te helpen bij het bepalen van de D of de T aan het einde van een voltooid deelwoord. Kijk maar. Betalen, daarvan is het voltooid deelwoord met een D. Zie? En poffen is met een F en een T. Hoe komt dat nou? Nou, dat is natuurlijk een technisch verhaal en dat gaan we lekker niet houden, maar je kunt het heel makkelijk bepalen. Betalen, de stam van het werkwoord, zie, dus als je die EN eraf haalt, dan hou je een L aan het einde over. De L staat niet in het kofschip, dan krijgt hij een D. Poffen, als je EN eraf haalt, hou je een F over en die staat wel in het kofschip, dus het voltooid deelwoord krijgt een T. Je moet dus weer eventjes terug naar wat was ook alweer de stam van het werkwoord. En je moet natuurlijk weten wat een voltooid deelwoord is. Nou zijn er een paar waarbij je in de war kunt raken. Vanaf nu niet meer, want ik ga het even uitleggen. Kijk. Verhuizen. In het voltooid deelwoord staat een S. En de S staat in het kofschip. Je zou dus kunnen denken misschien dat het met een T moet. Dat is niet zo, want de stam van het werkwoord is met een Z. Zie je wel? Verhuizen. Dus het voltooid deelwoord is ook gewoon met een D. Bij draaien zou het ook fout kunnen gaan, want draaien eindigt op een I. De stam. En de I staat in het kofschip. Maar het gaat alleen om de medeklinkers in het kofschip en niet om de klinkers. De I is een klinker. Dus hiervoor gaat het niet op. Dus gedraaid is gewoon met een D. Ik zeg steeds gewoon. En dat is ook wel een beetje zo. De meeste voltooiddeelwoorden zijn op een D. Eigenlijk geeft het kofschip alleen maar de uitzonderingen daarop aan. Maar als je het nou echt helemaal niet meer weet en je moet echt gokken, ik hoop dat dat nooit meer voorkomt, maar toch, gok dan op een D. Helaas, je zult echt een paar dingen moeten onthouden als je dit altijd foutloos wilt doen. Je moet onthouden wat de stam van het werkwoord is. Je moet onthouden wat een voltooid deelwoord is. En je moet natuurlijk het kofschip onthouden. Nou, die vergeet je na vandaag natuurlijk nooit meer, want dit is namelijk het kofschip.